welkom bij de laatste aflevering van dit seizoen van In Gesprek Met, hier vanuit Hotel Vught. Te gast Nol Roos en actrice Caroline Lichtenberg. Welkom allebei. Dankjewel. Ja, de laatste aflevering van het seizoen, dus we gaan het leuk afsluiten. Maar ik heb natuurlijk... Welke datum is het? Dat is een hele goede vraag voor jou. Ja, het is in ieder geval jullie. goed, even terug. Ik begin even bij Nol, Caroline. En grijp gewoon in, hè, als je iets wil weten. Mm-hmm. Ja. Nol, je bent niet echt actief in de raad. Nee. Kun je uitleggen waarom? Ja. Nou, waarom? nee, ja, kijk. Ik ben eerst even naar Jacques Mikkers geweest, burgemeester. Ik heb een brief gestuurd aan alle fractievoorzitters. Ik heb een hele nare periode met het ziek zijn van mijn vader. En daarna vrij vlot zijn overlijden gehad. Dat heeft een enorme impact gehad. En dat heb ik weggestopt. Want de 29 december overleden, dan ga je al heel snel in de verkiezingscampagne terecht. En dan ga je maar door en door en door. Dan is alles achter de rug. Dan moet alles weer een beetje komen vallen zoals het komt. Alleen toen merkte ik dat mijn vermoeidheid zo groot was. En dat kwam in mijn beleving door het verdriet waarmee ik loop. En dat is niet een klein verdriet, dat is echt een heel groot verdriet. Dat ik heb gezegd van joh, ik moet nu even passen. Ik moet gewoon nu eens een keer even voor mezelf kiezen. Blij dat ik het zelf herken en erken. Hè, dat was voor mij het belangrijk punt. Met de arts gesproken, die zegt, nou, je hebt een trauma opgelopen. Dat zeggen ze dan tegen je. Een trauma? Ja, een trauma opgelopen. En dan gaat bijna alles door, het circus, hè, TV 73. Want ik kan de mensen natuurlijk niet uitleggen van, ik ben wel in de raad, ben ik weg. Maar op tv ben ik door. Nou ja, tv, dat ben ik. Dat er is niemand anders die het kan overnemen. En dan doe je het niet zoals ze het in Hilversum doen. Met wat peppillen of andere verstevigingen die ze innemen. Maar dan doe je het door het maskertje op en het maskertje af te zetten. Maar ook daar heb ik me druk om gemaakt. Van, ja, hoe kan ik het nou veroorloven dat ik niet in de raad ben? Hè, waar ik toch min of meer voor mezelf wel verplicht ben om daar te zitten. Want dat is wat de achterban verwacht. En terwijl ik dan de leuke en de vrolijke uithangen op tv. Maar... Ja, dat is heel in één woord te zeggen. Dat is toch een masker. Ik herken ook wel wat hij zegt. Ja, ik heb het zelf. Mijn moeder die is 7 maart overleden aan alvleesklierkanker. Ja, mijn vader ook. Ja. En ik herken wel dat het een periode is waarin er een heleboel heel veel tegelijk op je afkomt. Waarin je heel erg in het bewegen bent. Enerzijds tussen je leven weer oppakken en anderzijds het proberen om het een plek te geven. En dat kan inderdaad, dat kan je in één keer overvallen. Het is ook een onderdeel van het proces rouwverwerking, wat ik heb begrepen. Want ik heb daar bijvoorbeeld een goed gesprek over gehad met de praktijkondersteuner van mijn huisarts. Vooral omdat alles gaat door, maar tegelijkertijd is het besef van iemand missen. Caroline, hè, want ik heb je er nog een briefje over gestuurd. Klopt, hè, want ik voelde toen, een paar maanden later, wat jij toen voelde. Ja. En Jan-Willem, ik kan heel goed begrijpen, weet je, dat je in een rouw komt. Dat is logisch, dat hoort bij het leven. En je hebt geluk als iemand, 96 wordt. Ja. En je hebt pech als iemand 76 wordt. Hè. Maar dat is... Daar kan ik nog wel, dat gaat wel. Maar het moment dat ik met mijn pa heb afgesproken van jij bent degene die bepaalt wanneer het moet gebeuren. Want je moet me beloven. Mag het voor? Ja, maakt niet uit. Maar je moet me beloven. Dat ik hem niet zou laten lijden. En dat beloof je, want dan ben je stoer en dan doe je alles wat hij wil. Als hij zin in paling heeft, dan ga je paling halen. En als hij zin heeft in iets wat 100 kilometer verder gaat, dan doe je dat. Maar er komt het moment dat je die belofte moet waarmaken. En dan denk je... het is bij mij... Ik mag het gerust weten, hoor. Bij mijn vader zo gaan. Het ging op een gegeven moment zo slecht. En toen zeg ik, pap, we gaan even een spuitje zetten. Niet het spuitje, maar we gaan een spuitje zetten dat je even kan slapen en dat je rustig wordt. Maar ik beloof je, je wordt wakker. Dat heb ik gezegd. Maar toen kwam die dormicumpomp.
En die pomp die zorgt ervoor dat je in een diepe slaap terechtkomt. En dat is niet, dat gebeurde zo snel. Dat gebeurt. En in die pomp zit erin en hij wordt niet meer wakker. En dat heb ik wel beloofd. Ik wilde een Je wilde eigenlijk een volwaardig afscheid kunnen. Ja, en besefte jouw vader toen hij dat spuitje kreeg dat, dat hij ook niet meer wakker kon worden? Nee, want ik had gezegd dat hij wakker zou worden. Nou ja. Ja, alleen hij werd ingehaald. En ik vind dat heel veel mensen dit moeten weten. En dat zal Carolien misschien ook kunnen beamen. Die heeft zelf het schuitje gezeten. Dat op een moment als iemand te ziek is, geen wilsverklaring meer kan geven over euthanasie. Ja. Die wet in Nederland is zo krom als de pest. Mijn pa had niks liever gewild dan zeggen van nu bepaal ik over mijn eigen leven nu te plekken. Maar het zijn geest en het klopte allemaal niet meer. Dus hij kon dat niet meer ondertekenen. Nou, mijn moeder was wel tot op het laatst helder daarin. En zij heeft ook aangegeven, de huisarts heeft haar ook gevraagd van... wilt u eigenlijk in slaap worden gebracht, dat u dan in slaap overlijdt? Of wilt u euthanasie? En in principe was het zo dat er, als het euthanasieproces in gang zou worden gezet... dat het dan ook binnen 48 uur, geloof ik, is dat dan. En dat was eigenlijk het tijdsbestek waarin ze zeiden... dat het ongeveer ook wel zo lang zou duren voordat mijn moeder overlijdt. Ze hebben haar toen maandagavond hebben ze aan slaap gebracht. Wij hebben haar inderdaad wel afscheid kunnen nemen. Want de huisarts heeft ook aangegeven, weet dat als ze in slaap wordt gebracht... dat ze daar niet meer uit wakker wordt. Ja. En maandagnacht hebben we gewaakt. En dinsdag heeft ze eigenlijk die dag geslapen. En woensdag is ze in slaap overleden. Ja, ja. En ben je erbij geweest toen? Ja. Okay. Ja, ja. Ja, ik... Ja, dat is een heel, een mooi moment, maar ook gewoon heel onwerkelijk. Dat je dan je moeder... mijn vader was erbij, mijn zusje was erbij. En dat was thuis. Mijn moeder die wilde niet naar een hospice, omdat ze zoiets had. Nou, ik wil echt niet tussen alle mensen zitten die allemaal overlijden. Dus ik ben ontzettend blij dat ik de laatste twee weken ook gestopt ben bij in de buurt waar ik toen werkte. Zodat ik samen met mijn vader en met mijn zusje als mantelzorger voor mijn moeder dat kon doen. En dat is ontzettend dankbaar en daar ben ik heel blij om. Ook als het gaat om rouwverwerking is dat een belangrijk ding geweest. Maar daadwerkelijk, het moment dat ze daadwerkelijk op een gegeven moment de laatste adem uitblies, dat was wel heel... alsof ik het niet was of zo. Of was mijn moeder... bijna alsof ik naar een film keek van iemand die aan het sterven was. En pas later komt dan het besef, oh ja, het is mijn moeder en ze is er niet meer. En dan denk ik, dan ben ik ook heel blij dat ze eigenlijk dus in een veilige omgeving met de familie, met het gezin, zonder dat ze pijn had, want ze heeft hele goede pijnstillers gehad, is ze overleden. Ja, nu is het zo dat, overigens ben ik ervaringsdeskundige, hè, want mijn vader is 10 jaar geleden... ook met euthanasie. Gezellig onderwerp. Ja, zijn we een leuke uitzending maken. Ik weet niet waar we zijn. Ja. Maar, en dan sluit het af. Maar wat was het gevoel... En dat wil ik daar ook van jou weten. Wat was het gevoel toen die injectie toegevoegd? Nou, mijn moeder is niet geëuthaniseerd. Oké. Okay. Die is palliatief. Maar die is wel in slaap gebracht. Ja, exact. Maar dan weet je uiteindelijk... Dat is niet meer wakker juist. Hoe was dat? Had je er vrede mee? Ja, maar dat komt ook meer omdat mijn moeder dat had. Op een gegeven moment toen ze die spuit zette... mijn moeder die had een smile op haar gezicht. En de arts die zei, nou, fijne reis, zei hij. Oh, okay. En mijn moeder die zei, ze gaf zich eraan over. En ze zag dat is wat ze wilde. Ze had geen pijn, ze wilde gewoon het liefste in slaap sterven. Met ons erbij, dat we afscheid hebben kunnen nemen. Ze ging liggen, of ze lag al, maar ze had een bepaalde blik rust. En een rust en een glimlach van het is voorbij. Ja. Het vechten, het nog hier zijn. Terwijl je weet dat je eigenlijk in de wachtkamer van de dood zit. Zo heb ik het dan een beetje mooi gezegd gezien. Overigens. Ja. Ja, dat is natuurlijk zo. Dus dat was wel voor haar een heel mooi... Ze had de wapens erbij neergelegd. Ja. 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 Ja, voor jou was dat dan net iets anders natuurlijk. Omdat het niet de bedoeling was dat jouw vader zou overlijden in zijn slaap. Ja, dat is wel heel erg. Ja. Ja, ik heb geen afscheid meer kunnen nemen eigenlijk dan. Ik heb de familie bij elkaar geroepen. En ik heb gezegd, praat maar hard, zo hard als je kan. Dat hij ergens in die roes
dat hij nog heeft gehoord dat jullie nu afscheid nemen. Dus ik hoop, ik troost me in de gedachte dat, dat daar nog even een echo van over is gebleven. Maar dat weet je natuurlijk nooit. En dan zeggen alle mensen, ja, maar je hebt juist iets goeds gedaan. Want dat is wat je hebt afgesproken. En het is heel moedig om dat te doen. Dat zegt hij. Maar hij zegt anders. Ja. Snap je? En dat is het gevecht om maar even terug te komen. Van waarom ben je nu afwezig in de raad? Dat is het gevecht waarmee ik zit. En dat wil ik zelf beleven. In het zomerreces dat er nu gaat aankomen. En ik ga kijken wie ik ben na dat zomerreces. Ja. Rust en die ruimte moet je ook gewoon gewoon geven. En wat een ander daarvan zegt, Jan-Willem en Caroline, weet je, dat boeit me eigenlijk helemaal niet. Nee, maar goed, ik denk dat een hele hoop mensen het verhaal nu erachter en wellicht op een andere manier ervaren als dat ze zeiden, ja, hij heeft verloren in de verkiezingen en laat het zich niet meer zien. Die verloren, we zijn een zeteltje achteruit gegaan. Het zijn 21 stemmen geweest. Weet je, maar dat is een teleurstelling. Ja. Dat is een teleurstelling. Dat heeft niks met verdriet te maken. Nee, dat begrijp ik. Maar het gaat er even om dat beeld. Hè, dat is er natuurlijk. Want heel snel wordt er, het komt om dat. En weet je, dat vingertje, er is niks zo snel als het vingertje. Dus, dat klopt. Maar, we zijn hartstikke krachtig. We hebben een mooie partij. Ik ben zo blij met Joep dat hij het goed opvangt. Maar voorlopig zien we je even niet terug in de raad. We hebben nog één raadsvergadering. Die is nu geweest, hè, tijdens deze uitzending. We zitten in het zomerreces. Die ga ik gewoon pakken. En als ik na het zomerreces nog niet klaar ben, dan kom ik nog niet terug. En als ik 2 maanden later nog niet klaar ben, dan ga ik een beslissing maken. Want ik vind niet dat ik mijn toelagen moet gaan profiteren. Want dan schuif ik gewoon iemand anders naar voren toe en ben ik partijvoorzitter. Ja. En dan zullen mensen nu denken, dat is het plan. Nee, het is het plan niet. Ik weet niet wat het plan is. Het rommelt. Ja. En ik moet het gewoon goed op een rijtje hebben. En dat ik een goede beslissing kan maken. Ik kan mijn achterban nu niet vertegenwoordigen, omdat ik mezelf niet eens kan vertegenwoordigen. Gevoelsmatig kun je dus eigenlijk ook geen beslissingen maken, omdat je emotioneel daar niet helder in bent. Politiek is een en al emotie. Je moet helder kunnen beslissen over zaken die de burger aangaan. En als ik voor mezelf gewoon eerst mezelf op een rijtje wil hebben, dan moet ik dat niet doen. Oké, dat is helder. Caroline. Ja. De laatste keer dat je hier zat, hè, toen hebben we het gesproken over jouw carrière als actrice. Maar het gaat heel erg goed. Ja. Vertel eens. Ja. Vertel eens wat meer erover. Dat is best wel veel gebeurd. Maar ik ben nu bezig met de laatste fase eigenlijk omtrent het afstuderen. Ik zit op de theaterschool De Trap. Het acteren voor film en televisie. Ja. En we hebben gisteren de breakdown van het script gehad. Dat wil zeggen dat je dan gaat bekijken van wat heb je allemaal nodig om het verhaal te kunnen vertellen. We gaan daar volgende week aan beginnen. En dan gaan we een hele maand lang elk weekend draaien. Dus dat wordt een hele pittige tijd, maar wel ontzettend leuk. Ja. Ja. En brengt het hetgene wat je had verwacht dat het zou brengen? Wat bedoel je? Nou, die stappen die je nu maakt in je... Ja, we gaan er mee door. Tuurlijk wil je dat dingen sneller gaan en alles. Maar het is een hele mooie wereld. Maar ik heb ook wel geleerd dat het een wereld is waarin je ook wel een vorm van geduld moet hebben. Het is hard werk. Het is hard knokken. Je moet je elke keer proberen te onderscheiden. Je moet voortdurend bezig blijven met het updaten van je portfolio. Het uitbreiden van je netwerk. Het bezig blijven. Is het ook waarom je dan, want je zegt in de buurt, hè, je was eigenlijk altijd overal. Ja. Je was op de bus en overal, je kon overal mooie verhaaltjes. En ze kon goed fotograferen. Ja. Maar is het dan, ben je dat dan ook bewust gestopt om je helemaal op dit te kunnen focussen? Ja, in eerste instantie was het zo dat ik bij in de buurt werkte. Dat ik daar 36 uur werkte. Ik wilde geen baan meer voor 40 uur, want dat kon ik dan echt niet combineren. Maar eigenlijk liep het wel een beetje zo dat toen mijn moeder zo ziek werd, dat trok wel eigenlijk alles een beetje in een andere richting. Ja. Waardoor ik met name in de laatste fase eigenlijk wel realiseerde van, ik wil er nou gewoon echt zijn voor mijn moeder, voor mijn vader en voor mijn zus. Dus toen is eigenlijk min of meer alles wel op een soort van tweede plan gekomen. Ja, en nou langzamerhand pak ik alles weer op. Ik heb echt een hele leuke nieuwe baan gekregen. Bizar was dat ook wel.
dat ik, dat kan ik wel vertellen, ik heb de sollicitatiebrief, de vacature die kwam voorbij, dat ze iemand zochten bij het CDA, de communicatieafdeling. En toen heb ik eerst gedacht, nou ik zit natuurlijk op dat moment, was dat nog in de fase van mijn moeder. Heb ik uiteindelijk besloten om de sollicitatiebrief toch te schrijven. Omdat ik dacht, nou, als tegen de tijd dat het dan gaat spelen, dan in ieder geval liggen. Ja, dan zal mijn moeder dan al wel zijn overleden. Ik heb toen in de nacht dat ik waakte, heb ik die sollicitatiebrief de deur uit gedaan. En ik dacht, nou, we zien wel hoe ver we komen. En dan, als het dan gaat spelen, dan... toen heb ik twee hele goede, fijne gesprekken gehad. En ben ik 1 mei begonnen. Nou, ik heb het ontzettend, echt heel erg naar mijn zin. Gaaf is het, hoe kan het lopen? Ja, hoe kan het lopen, ja. Ja. Nee, het is een ontzettend fijne club. Ik heb ontzettend veel leuke verschillende dingen die ik kan doen. Ik werk 3 dagen in de week. En ik werk ook nog 1 dag in de week, dan thuis en dan op kantoor voor de Nederlandse Nautische Verkeersorganisatie. Kijk. Heel anders, heel een andere tak van sport. Maar dan doe ik eigenlijk website, maak filmpjes, interview mensen. Dus het is eigenlijk redelijk breed. En ik heb daardoor ook gewoon al met al eigenlijk ook de ruimte om aan mijn portfolio als actrice te werken. Dus ik heb eigenlijk het beste van 2 werelden. Nou, en je hebt veel overeenkomsten. Je hebt in commercials gespeeld. Jij hebt in commercials gespeeld. Ja. Sterker nog, je hebt nog zo'n Telcel-achtig programma gedaan. Oh ja? Heb ik me nog kan herinneren? Ja, hè? Dat RTL Shop heb ik jaren. Oh, ja, RTL en Jorin Shop jarenlang gedaan. Ja. Gepresenteerd ook? Ja, ik kwam van... Alleen ze synchroniseren zijn stem. Dat was live. Ik heb eigenlijk, ik weet niet of dat nu nog is, maar een aantal jaar geleden had ik de meeste live uren op de Nederlandse televisie. Ja. Dus, vandaar dat ik dat niet weet. Wij verkochten de George Foreman grill. En de George Foreman grill slaat de vette knock-out. Oké. Ja. En ook nog zo'n vis die aan de muur hangt en liedjes zingt. Dat trok je de grens. Ja, dat trok ik de grens. Oké, nou, tijd zit er bijna op. Het is heel snel gegaan. Jeetje, ja. Ja, we hebben het vooral natuurlijk over... Precies. Dus het nam toch een andere draai als dat we vooraf... We kunnen toch ook een keer langer maken, maar maakt het uit. Ja, helemaal niks. Van wie moet het zo kort op? Nou ja, kijk, als je het CDA hier aan tafel hebt zitten en de BVP in... In Den Bosch is het geen gelukkige combinatie. Een hele gelukkige combinatie. Ik vind het wel meevallen. Nee, ik draag het CDA een heel warm hart toe. Maar zou ik nou aan de onderkant van jouw arm VVD staan of ben ik nou gek geworden? Nee, dat is iets anders. Wat staat daar? Ik dacht... mijn vrouw die zegt... CDA staat, zie je wel? Mijn vrouw zegt, je bent niet romantisch. Ik zeg, oké. Dus ik nam ze op een gegeven moment mee... Wat gaan we doen? Het is ineens een verrassing. We gaan naar een tato-shop. En toen heb ik gezegd, nou doe ik een half hartje. En doe jij de IH. En als we dan zo lopen, dan staat de IHVJ. Ik hou van jou als half. Is dat niet romantisch? Nou, wat een mooie afsluiting, man. Ja, heel mooi. Ja. Wil je toch allemaal afsluiten, Jan? Het is de laatste aflevering. Ik wil meer weten van Caroline. Wat zou je nog willen weten van Caroline? Nou, die combinatie van, ik bedoel, je bent actrice en je mm-hmm. moet zoeken en in die portfolio, je moet je steeds weer ook heel vaak als een soort vee tussen de castings, hè, dat ze misschien al weten wie het gaat worden en dat je toch weer moet komen opdraven. En de baan die je daarbij doet, en dus dat is heel veel werk. Ja, nee, dat is het ook, maar het is een kwestie van inderdaad dingen goed plannen en soms is dat makkelijker dan het ene keer is makkelijker dan de andere keer. Maar het is, ik heb gewoon bij mezelf vooral zoiets van, ik doe wat ik leuk vind. Dat is de enige manier waarop ik dan ook voel van, dan kan ik het ook doen. En ik heb een superleuke baan bij het CDA enerzijds. En ik heb een hartstikke leuke carrière anderzijds bij, als actrice. Ja. En ik zeg het altijd, het zijn eigenlijk 2 sporen die lopen. En de ene keer loopt de ene trein wat harder dan de andere. Ja, zo gaat het. Maar ik zou bijvoorbeeld nooit van mijn leven een baan kunnen hebben. Puur alleen om het acteren te kunnen bekostigen. Als ik die baan niet zou zien zitten. Dan zou ik dan werkt dat gewoon voor mij. Dan zou ik ongelukkig worden. Maar ik zou ook ongelukkig worden als ik alleen maar bezig zou zijn als actrice. Dus alleen maar bezig met het script. En kan je een combinatie, Carly? Dat je een reclamespotje gaat maken voor het CDA? Wie weet. Ik denk dat als... Je kunt het overdrijven, hè? Ja, maar als Buma nu zit te kijken, dan denkt hij... Dat is potverdrie een goed idee. Ik heb nog 1 vraag aan jou, Caroline. Want Jan Willem vraagt natuurlijk seizoen in, seizoen uit... iedereen de kleren van het lijf. Uh-huh. Het lijkt me nou zo leuk als jij nou eens een keer...
En even een paar vragen. Gewoon een beetje het vuur aan zijn schenen legt. Het vuur aan zijn schenen legt. Ja, nou, dat kunnen we best een keer doen. Ja, dat moeten we even van tevoren voorbereiden, denk ik. Dat kunnen we best een keer doen. Dat doen we in het nieuwe seizoen. Ja. Nieuwe seizoen, dat start in september. Dat jij haar gast bent. Dat ik jouw gast ben. Ja. Nou, in september. Ja, wie weet. Een van de eerste uitzendingen zal dat dan worden. Dat is leuk, dan zit jij op mijn stoel. Nou, laten we dat maar eens even... Dat heeft Nol net afgeslagen. Ja. Nol beheert mijn agenda, dat is ook goed. Fijn, hoef ik het niet meer te doen. Ja. Nol, dankjewel. Ja. Ja, dankjewel. Succes, heel veel sterkte ook. Dankjewel. En maak er iets goeds van. Ja, zeker. Caroline. Super, dankjewel. Leuk. Ook veel sterkte natuurlijk. En heel veel succes met je carrière. Ja. En tot in september. Ja. Bij het nieuwe seizoen. Tegen de kijkers thuis zeg ik hartelijk dank voor het kijken naar nieuws of een afgelopen seizoen van In Gesprek Met op TV73. Deze keer niet vanuit het Media Leerpark, maar vanuit Hotel Vught. Ik vond het hartstikke leuk om weer dit seizoen te mogen voltooien. En natuurlijk zijn we volgend seizoen weer terug, hier gewoon op TV73. Vanuit het Hotel Vught zeg ik nogmaals dankjewel voor het kijken en graag tot september. Hoi! Tel maar af. We gaan tellen. Oké. Zo wel. Goed bezig, jongens. Jij bent nu de chief, hè? Ja, en je kunt... Voorzitter, ik heb hier een motie van wantrouwen. De heer Roos is een half uur te laat in de raad verschenen. Oké. Okay. Jawel, we zijn klaar. Prima. Ja, schaatsen. Oké. Okay. Ik wacht gewoon tot ik... Maar dan ging ik er wel vanuit dat ik niet meer in dat college zou zitten. Ja. Oh. Ja. Nee, maar dat is natuurlijk wel heel interessant. Dat is heel interessant. Dat is heel interessant. We doen alles op jou tegen. Dat is hartstikke mooi. Paul is dead. Kijk die documentaire maar eens. Oh, hij kan. Sorry, jongens. Gaan opnemen? Ja, ik ben te zwaar teleurgesteld. Alles wat ik doe. En ik heb gewoon...